Goedenavond. Vandaag is donderdag. Het is 9 uur. Dan beginnen we weer met 12 uur. Ik ben Makeda Ja. Ik ben weer blij om hier te zijn. En we gaan eigenlijk gewoon verder waar we mee gebleven zijn. En dat is namelijk het verhaal van het begin van het universum. Het verhaal van Lucifer. Het verhaal van de Most High. En hoe het was bij het begin in Abidjan voor zo'n ding. Deel 1 en deel 2 heb ik jullie eigenlijk al laten zien dat Lucifer een belangrijke engel was. Hij had een respectvolle baan bij de Most High. En dat was namelijk dat hij de bewaker was van alle heilige openbaringen. Alla koninanga sabi. Die dibri be abi, abe sabi. Want tegado ben prati in koninanga in sabi. Na die dibri ben tiara koninanga asabi. Waka in aher universum. Unsi ook toetak atifu die dibri kon draai. Omdat gado be apwan presi. Sang ane be verteer dibri sa bede de geheimen voor apresi dati. Dat bede adungru afgerond. Die dibri be wansap nomo sana afgerond. En gado no ben wan tegi of delen a geheim voor afgrond. Abis dat nanga die dibri. Want gato tegi die dibri tak. Die dibri no mekigi. A af sap akoni dati. Ano mekigi a duisternis. Die dibri dan wel wezen sambe meki suso gi den geheimen. Voor sap den geheimen van het licht. Uiteindelijk was een moment kon dat die dibri verraden gado. Want gado sap abidjing. Nanga a kaba en asaba kaba na a Beijing. Dus gado be sabi en gado be oorrekenen dat man tembo kon dat die dibri bo gebruik in eigen vrije wil voor verrading. Die a momenti kon so fara gado ook te tegen dat mi boy je mag kiezen sa je doen nanga je vrije wil. If you dini mi of if you dini you schreef en you tek you egi passie. Die dibri haar karwang vergadering bij elkaar alle dingen gastheren voor het universum kon aan krutu en in een krutu dat ding die dibri zetten een theorie uiteen. A theorie staat die dibri bij een zeer grondhapu of zeer het universum bij dat een leer moest ben de aleer sambo volgt op aleer voor anana, voor a schepper. Dat bij onbestop. Dus shitak een vergadering komt. En dat op een vaarlijk listige manier Lucifer begint prijzen in theorie. Een theorie van goed en kwaad. En in a prijzen sang die dibri ben prijzen in theorie van goed en kwaad. A begin broko a goddelijk bestuur voor de schepper, voor a schepper. Door voor meken comfort dat a goddelijk bestuur voor a schepper ben kaba. Er was geen groei meer. A ben bereik in grens. En dat wat nieuw bestuur, een nieuw besturingssysteem moest ben kono. En in besturingssysteem ben dat een systeem voor niet alleen licht, maar duister en licht. Dus Lucifer jouw speech kon in het universum. En in een speech, als ik voor overtuig alle den gastheren, alle den representanten voor alle den planeten, naar sterrenstelsels, naar sterrensferen. Voor tegen den tak a systema in peden bende alle den eonen, alle den ting, alle den jari, dat a grone demoro ineng. Lucifer zoeken voor snoer, voor stap de Most High en mofo. Want de Most High schreef no ben taki. Nooit de Most High ben degene die ben taki. Lek voor een CEO in een organisatie aan degene sa etak na alle ding. Werknemers zijn dit op ding in de lagere afdelingen. Alle afdelingen hebben eigen afdelingshoofd en zo een soort hiërarchie. In een hiërarchie voor een systeem voor
de Most High. Lucifer ben degene sambetja koni nanga sabi. Openbaringen waka go ina Heer universum. Dus alle ding representanten, alle ding kom voor alle de engelen, alle de wintina. Lucifer de ben winti, maar wel sabi tak ay roko in. A opdracht voor anana. Lucifer, oren speech, accident, voor tek bribi in, voor gonanga in, tap onbegane wegen, voor go in a theorie, voor in. Want hoe het licht werkte, dat de sabikba. In eerste instantie, alle de aanwezigen, alle de representanten voor de werelden, den tek sa Lucifer taki, de weging, den teken kon de weging. En in voeren voor de ati, wang de be accepteer, dat kan de amus ben desotak. Want nieuw systeem inderdaad moest voor ben komen. Dus voerhoef den Lucifer kiest den in zee. Voerhoef den ben denk ik dat a theorie voor Lucifer moest bij een kans ook te voeren schrijven. Den ben verrast, want den heb nooit en den bedenk je nooit dat naast het licht, a harmonie, a vrede, dat ook door een regeringssysteem ben de. Want nooit aan de ben die geopenbaard na ding. En omdat Lucifer bij mijn tak hij was wel bespraak. Hij me articuleer en hij me een verhaal, hij me een verhaal heel goed hij me verwoorden in Israël zelf. Hij ben een theorie als zijnde zeer aantrekkelijk. Hij gebruikte verleidende woorden. En hij had kennis van alles. Dus hij was listig en sluw. Hij liet voorkomen alsof met zijn theorie er heel veel bereikt zou worden. Als mensen het als de spirits, de engelen, de windjes, de conferences maar zouden omarmen. Hij vertelde dat er grootste prestaties mogelijk zouden zijn. Zijn welsprekendheid was zeer verleidelijk. De gastheren en de gastvrouwen. Als ik ding. Als ik de allemaal. En ze moesten allemaal gaan nadenken over deze nieuwe informatie die ze hadden gekregen. Dus je ziet dat Lucifer kan je eigenlijk vergelijken als een politicus. In principe zou je hem als een van de eerste als een politiek leider kunnen zien. Hij gebruikt zijn woorden om om rationele wezens over te halen, om zijn kant te kiezen. Hij probeert te winnen. En tegelijkertijd, in dat hij probeert te winnen, wil hij zijn eigen schepper, de Most High, monddood maken. Hij wil de schepper neerzetten als iemand die al lang is uitgespeeld. Die oud is, ouderwets, oudbollig. Niet meer van toepassing. Dus je ziet ook dat Lucifer de eerste is die een broeia en een tweedeling in het universum heeft bewerkstelligd. Hij heeft windjes tegen elkaar opgezet. Hij heeft werelden tegen elkaar opgezet. Ina bijim bifoting. Vindt dit allemaal plaats. Lucifer tja broeia. Berekening. In zijn hoofd heeft hij het allemaal bekokstoofd. En omdat hij een hooggeplaatste pief was, een vertrouwenspersoon van de schepper zelf, die het hemels bestuur normaliter bracht tot in de verste uithoeken van het universum, werd hij vertrouwd. De Obia den Comforten zagen hem als een vertrouweling voor Anana van de schepper zelf. Dus je kan weten dat if soa edemang, tja broeia, dat die broeia tot in de verste uithoeken van het universum voelbaar waren. Alle rationele wezens waren in rep en roer. Anderen zagen het als verraad. Wij kennen het in de Bijbel als rebellie. Een soort van revolutie was er in de wereld of in de hemel. Het was voelbaar tot in het verste universum. Een tweedeling. Het werd zo gebracht dat iedereen een besluit moest nemen. Je was voor of tegen. Er moest een keuze worden gemaakt.
De sfeer in de hemel was explosief. Er werden kampen, 2 kampen, van voor- en tegenstanders van de Most High. Voor- en tegenstanders van Lucifer, zijn theorie. Eigenlijk echt zoals we nu in de wereld hebben. Hè? Er zijn nu voor- en tegenstanders van die C-19. Ga je het eerlichaam laten spuiten of niet? In de wereld op dit moment zijn er ook 2 kampen. Degenen die geloven dat het waar is en degenen die denken van ik vertrouw op mijn eigen lichaam. En anderen die zeggen ik vertrouw op de wetenschap van de mens. Rationele wezens hebben die vrije keuze. Rationele jejes. Die tekistje iwa libisma forum. Wij hebben die keuze. Wij kunnen kiezen. En zo hadden deze wezens ook in het begin, bifoting, hadden ze ook een keuze om te kiezen tussen een heerschappij en een koninkrijk van alleen het licht, wat er altijd al was geweest, of dat ze zouden gaan kiezen voor een nieuwe theorie die aangeboden werd, niet door de schepper Ananas zelf, maar door een van zijn hooggeplaatste vertrouwenspersonen, de theorie van licht en duister, van goed en kwaad. Het was aan het universum om te kiezen. Dit is deel 1. Zometeen gaan we verder. Gaan we verder met deel 3, of met deel 2. We waren dus gebleven, hè, dat alleen kennis van het licht door de Vader werd gegeven. Maar dat Lucifer, hij wilde zowel licht als kwaad, als duister, goed als kwaad, wilde hij dus als nieuw besturingssysteem in de hemel hebben. En hij vond dat zijn theorie de gelegenheid moet krijgen om uitgeprobeerd te worden. Het hele universum worstelde eigenlijk met de vraag. Het was een thema en het was een keuze die genomen moest worden. Het werd een probleem. Het was een challenge, een uitdaging. Want mensen wilden nu hun oude manier van zijn en van bestaan en van leven, die zou veranderen. In eerste instantie hadden heel veel engelen wel luister naar de theorie van Lucifer. Ze raakten opgewonden van zijn voorstel. Maar na een tijdje, toen ontwaakten ze uit zijn voorstel, die illusie ervan, van zijn woorden. En ze zagen in dat duister alleen maar lijden bracht, zoals de Most High het eigenlijk had gezegd. Dat licht vrede en harmonie bracht, maar duister kenden ze niet. Ze hadden hun hele leven, hadden ze alleen maar in de nabijheid en alleen maar in het licht van de Most High hadden ze geleefd. En daarin konden ze alles doen wat ze wilden. Het duister kenden ze niet. Ze wisten niet wat lijden was. En ze wisten ook niet wat dood was. En hoe meer ze erover nadachten, hoe meer ze eigenlijk zagen dat de theorie van Lucifer een illusie was. Dat hij het mooier maakte dan het was. En dat hij ze iets verkocht waar ze eigenlijk niet opgewassen tegen waren. Vele van ze herbevestigden dus hun trouw aan de Most High en aan het koninkrijk van licht. En uiteindelijk kwam er een einde aan het conflict. Het conflict duurde eigenlijk heel erg lang. En aan het einde van het conflict bleek dat 1/3 van de sterren, van de convos, van de winties, een keuze hadden gemaakt om met Lucifer zijn theorie in zee te gaan. Ze hadden de zijde van Lucifer gekozen. Dus de Draibakaganana. De rest, 2/3, was geschokt. Want er was een tweedeling die echt plaatsvond. Het hele universum was geschokt. Want er was een scheuring in de hemel. Een deel prees het regeringssysteem van Lucifer aan. En de ander die wilde dat er vertrouwen werd gelegd in de Vader, in de Schepper. Lucifer en zijn sterren,
Die wilden heel graag hun nieuwe regeringssysteem gaan uitvoeren. Maar dat kon niet, want de schepper die zat nog steeds op zijn troon. Zij moesten dus een manier vinden om hem van zijn troon af te stoten en weg te duwen. Ze vormden dus een raad, een council. Een council die gevormd dus werd door die 1/3 opstandige engelen. De 1/3 opstandige winties. Demonen werden ze daarna later. Ze stemden met z'n allen tegen de Most High, dat hij op zijn troon bleef. En ze vonden dat hij, als hij geloofde in vrijheid, dat hij voor een bepaalde tijd hun de gelegenheid moest geven om hun theorie van goed en kwaad uit te proberen in het hele universum. En ze vonden dat als zou blijken dat hun nieuwe systeem goed werkte en als de schepselen in het universum hun systeem goedkeurden, boven het goddelijk bestuur van de Most High, dat Most High voor eeuwig en voor altijd zijn troon moest afstaan aan Lucifer en zijn 1/3 sterren, winties, kameraden. Ze hebben dus het voorstel neergelegd bij de Most High. Van Vader, u heeft ons vrije wil gegeven en wij stemmen democratisch waarschijnlijk dat u niet langer op de troon mag zijn. Heel arrogant. En we gaan ook nog kijken of het bestuur van ons werkt. En als het werkt, dan krijgt u uw troon niet terug. En ook uw schepping niet. En ook uw domein niet. Dus hier zie je dat de schepselen hun schepper van de troon af willen stoten. En dat doen ze op een hele arrogante manier. Dit verhaal laat me ook denken aan het verhaal van Kronos. Kronos wordt ook door zijn 3 zonen van de troon afgestoten. Maar dat is Griekse mythologie. Wij zijn 12 Lo. En van 12 Lo zijn onze scheppingsverhalen. Daar komen de mythen van de andere natieën voor. Dus hier zie je dat 1/3 van de engelen de schepper hun rug toekeren. 1/3 sluiten zich aan bij Lucifer. Ze kiezen voor het onbekende, voor het nieuwe, het moderne. In hun ogen is de schepper het oude, het ouderwetse, het primaire. Wat willen ze niet meer? Nieuwe dingen. Je ziet ook dat de Most High als vader, hij luistert. Hij laat ze praten, hij geeft ze de gelegenheid om hun theorie onderling te bespreken. Hij laat ze tot conclusies komen. De Most High grijpt niet in als een dictator. Je ziet dat zelf bij de vergaande brutaliteit, dat ze hem vragen om zijn troon af te staan en zijn hele schepping, zijn domein op te geven, zijn levenswerk, zijn scheppingen en zijn schepselen. Hij wordt niet boos. Dus hier kan je zien dat de Most High, dat is wat het boek zegt, de Most High is een vader die geen ambitie laat zien in die zin dat hij boos wordt als zijn kinderen uit hun vrije wil aan hem vragen datgene wat zij denken dat goed zal zijn voor hun. Het enige wat de Most High laat zien en wat hij wil is dat zijn schepselen liefde krijgen. En als dat inhoudt dat zij hem vragen stellen waarvan een normaal denkende ouder zou denken van boy me priet you, puntje giyu, dat hij nog staat en kijkt en vindt dat zij dat aan hem mogen vragen. Dus het moment dat zij aan
de Most High vragen, sta je troon af? Weet de Most High van tevoren al van, dit kan ik niet, dit is niet een eis die ik kan inwilligen. Want het gaat niet om die 1/3 alleen. Want het universum zit vol met wezens die allemaal rationeel zijn en niet rationeel. De Most High wist van tevoren dat de theorie van Lucifer de dood inhield en leidde. En om die reden gaf de Most High aan van, ik kan je verzoek niet inwilligen. Met pijn in zijn hart en met liefde in zijn stem zei hij aan de leden van het raad van, het zou niet kunnen gaan. Lucifer en zijn 1/3 kameraden werden natuurlijk boos. Ze verweten de Most High van willekeur, van tirannie. En ze vonden dat hij hun geen vrije agency gaf. Hij had beloofd dat ze vrij mochten kiezen. Maar hoe konden ze vrij kiezen als hij nog op de troon bleef zitten en het niet wilde afstaan? Ze vonden dat een grote demonstratie van dictatorschap en van tirannie en willekeur. Ze vonden dus daarom dat zijn bestuur onrechtvaardig was. Het was een onvrije regering. Die raad die stopte dus, die vergadering die stopte, die werd afgesloten met het besluit dat de Most High dus zijn troon niet afstond. En in het universum was het nog erger dan het voorheen was. Want alle rationele en niet-rationele wezens, die hadden het over het feit of de Most High rechtvaardig of oneerlijk of onrechtvaardig was of niet. Er was diepe chaos. Er was diepe nood, broeia. Opnieuw, nog steeds. Alle wezens en alle kinderen die trouw aan de Most High hadden gezworen en die het koninkrijk van het licht wilden volgen. Die wisten niet eens meer wat ze moesten doen. Het waren zware aantijgingen van die 1/3. En ja, nog steeds zagen ze Lucifer natuurlijk als de brenger van licht. Ze wisten niet hoe ze moesten weerleggen al die zware aantijgingen en beschuldigen aan het adres van de Most High. Ze wisten niet hoe ze hun vader moesten verdedigen. Het werd stil, dof. Er was veel morele pijn in het universum bij de wezens die bleven, die kozen voor de Most High. Er was een verlangen van waarom komen er geen nieuwe openbaringen van de Most High, zodat we kunnen weten hoe we met dit dilemma kunnen omgaan. Dat was een immens conflict. En het universum was al heel lang gevangen in dit conflict. Die aantijgingen waren cru, hard en ruw. Was godlastering. 1/3 van de gastheren van de planeet was afgevallen. En op een gegeven moment kwam er een climax. De Most High maakte een gebaar. Hij stond op van zijn troon. Hij was klaar om zijn troon te verlaten. Het hele universum hield zijn adem in. De ongelovigen die zaten natuurlijk te wachten dat er ooit eens iets moest gebeuren. Een gebaar van de Most High. Iedereen was stil, vol ongeloof. Al die spirits, al die jees, die keken met een gevoel van ontzag. Van wat gaat er nu gebeuren? De Most High die stond op. En hij pakte zijn kleed, zijn koningskleed en zijn troon en zijn kroon. En die deed hij op zijn troon. Hij stond op. Hij stond op. En hij zei niks. En de stilte, wat er daarna gebeurde, dat gaan we in deel 3 verder vertellen. We gaan nu verder weer met muziek. En daarna gaan we verder vertellen wat er in deel 3 gebeurde. Even verder met... Let my people go. Babylon need to let my people go. Let my people go. Babylon need to let my people go. Babylon need to let my people go.
We zijn al bij deel 3 van het verhaal van Lucifer. Anana, die maakte een heel nederig gebaar. Want hij wist, Lucifer had hem eigenlijk zo ver, dat vanuit zijn liefde Lucifer eigenlijk misbruik had gemaakt als het ware. Want hij wist dat de Vader eigenlijk alleen maar liefde is. Een liefdevolle schepper. En hij geeft al zijn schepselen vrije wil. Dat is zijn expectatie dat als zijn wezens keuzes maken, dat zij uit liefde voor hem zullen kiezen. Dat ze uit liefde voor hem hun leven zouden willen geven. Uit nederigheid haalde de Most High zijn kroon en zijn koninklijke kleed haalde hij van zijn lichaam en hij deponeerde het op zijn troon. Zijn gezicht was vol verdriet, geen boosheid, maar een oneindige liefde en verdriet. Het moment dat de Most High zijn koninklijke attributen op zijn troon neerlegde, was een groot moment in het universum. Want zijn besluit kon eigenlijk ervoor zorgen dat in het hele universum een keuze kon worden gemaakt voor de theorie van Lucifer, van licht en duisternis. De Most High, hij waarschuwde voor consequenties. Wat er zou gebeuren met de bron van licht en van liefde, als Lucifer zijn theorie in het universum aangenomen zou worden. De Most High sprak met zijn kinderen en met nederigheid en vol van liefde. Een biggie ding. Hij keek naar Lucifer en een biggie Lucifer. Van blijf aan mijn kant, aan mijn zijde. Blijf met mij in dit bestuur. Ongelooflijk veel schepselen zagen dat de Most High nederig aan Lucifer, vol liefde nog aan hem vraagt van, ga niet door met deze keuze. Vroeg hij Lucifer en zijn volgelingen. Lucifer was zich bewust hoe serieus dat moment was. Hij wist ook dat op dat moment hij nog terug kon gaan van zijn plannen. En hij nog berouw kon hij hebben naar de Hemelse Vader. Omdat de Hemelse Vader tot dat moment nog van hem heeft gehouden en van hem hield. Maar Lucifer koos er niet voor. Ze wilden niet naast de eeuwige Vader zijn. Ze kozen ervoor om toch die oorlog die in hun hart er was, om er toch voor te kiezen. Om hun zin door te drijven, om hun rebellie door te drijven. De Most High huilde als het ware, vol pijn, zei hij. Mijn kinderen. Nu kan ik jullie niet meer mijn kinderen noemen. Ik wilde jullie zo graag in mijn armen houden. Ik herinner me nog het moment dat ik jullie maakte. Jullie waren zo gelukkig en perfect. Ik kon jullie in eeuwige harmonie bij me houden. Ik heb voor jullie geleefd. Ik heb jullie met liefde gemaakt, met glorie, met power. Jullie waren mijn happiness, jullie waren mijn joy. Waarom is jullie hart zo veranderd? Wat is er gebeurd? Wat kon ik nog meer hebben gedaan dat jullie bij me konden blijven? De Most High zegt, nu bloedt mijn ziel, mijn soul. Bleeds, het bloed. Omdat er nu een eeuwige scheiding tussen jullie en mij komt. De Most High zegt tegen Lucifer, hoe moet ik dan kijken naar die lege stoel? Want jij zit naast mij. Jouw huis, jouw plek is naast mijn
troon. Nu moet ik naar een lege plek kijken. Ik ga je stem niet meer horen. Ik ga jouw hosannas niet meer horen. Bij festiviteiten ga ik je niet meer zien. Je komt niet meer naast me zitten. Want er komt nu een eeuwige afgescheidenheid tussen jou en mij. Ik voel nu al de pijn, zegt de Most High, aan 1/3 en aan Lucifer. Hij zei, die pijn zal ik voor altijd voelen. Ik zal voor altijd voelen. Hij zegt, mijn hart is gebroken. En de littekens die zullen voor altijd op mijn hart blijven van het gemis van jou, mijn zoon. Dus de Most High, hier zien we dat de eeuwige Vader, de Schepper, heeft gehuild. Heeft gehuild aan Biggie Lucifer. Om niet weg te gaan. Om hem niet te dwingen. Om te doen wat hij zou moeten doen. Hij heeft Lucifer gevraagd om niet de oorzaak te zijn van al het evil, al het duister dat in het universum zou komen. De Most High zegt, ik heb je een goede naam gegeven. Een naam met eer. Ik heb je met eer gecreëerd. Ik zeg, nu kan ik je geen Lucifer meer noemen. Vanaf dit moment heet jij Satan. De enemy van de Creator. De vijand van de Most High en zijn wetten. Nadat de Most High dit allemaal heeft gezegd aan Lucifer, nadat de Most High kree attack en taki. Tak van best don tape ati. Langzamerhand, dan Most High bigi wakagwe. Wakagwe voor a troon. Ago ina tuin van Eden. Daar waar hij zijn universele troon had. De Aliba-troon. Na een kroon. Alibelegi na baka. Zijn we gekomen aan het einde van deel 3. Dus de Most High die zei aan Lucifer. Vanaf een moment die zie je aan Lucifer morma. Je o de Satan. Satan. Dat betekent dat na vijand van de schepper en zijn wetten. De Satan is Lucifer. Lucifer is Satan. Hij heeft gerebeld. Samen met 1/3 van zijn engelen heeft hij gerebeld. Tegen de schepper, onze vader. Schepper van al wat is, wij allemaal die hier zijn. 1/3 van zijn engelen, 1/3 winties, zijn samen met Lucifer in die battle gegaan tegen de Most High. Ze hebben een army, een leger gevormd tegen de eeuwige vader, tegen onze vader. Eerste verdriet ze aan een nakisi, dat door Lucifer. En 1/3, het waren legerscharen. Dat we zeggen, het zijn heel veel winties. Tik Lucifer lek edemang. Samen na eng, den tegi anana. Dat goddelijk bestuur voor anana. De be wan moro. De be wan soso abung. De be wan bung nanga ogri. Licht en duister. Ta anana ben gideng, de ben saardeng. De be wan soso so bung. De be wan shi leide no. Te luku grondtapu isa unde no. Da grondtapu isa unde yeshi. Sma ebreti, ma abreti unu libis maneta langa. Unu elibi in a wereld voor Lucifer. I ap leiden. Nanga i ap. Sonte ap happiness. Maar i ap de ala toe. Want if luku a memre buku. Die Lucifer verleiden. Adam nanga Eva. Agideng a theorie. Voor goed en kwaad. Licht en duister. Dus aan het a planeet die siwang, atjaar in theorie. Maar atjaar in fossi in hemel. In hemel fos atjaring, lik van den takje, alles wat op aarde gebeurt, is eerst in de hemel gebeurd. Dus de rebelleer a 1/3 voeding. Engelen. De befuru,
200 van hun, de bij de edemang. Lucifer ben daar opperbaas. 200 voeding ben ik direct bevelen voor Lucifer, de wakabaka Lucifer. En de rest ben de gewoon engelen, samus ben doe, auroko voor Lucifer. Namelijk goed en kwaad, lijden, belonen en straffen. Die anana gwili ben troon. Anana aksin schreef af. Nou die afscheiding tussen Lucifer en Inde. De kalibi samen moren iwan presi. De speel Lucifer libino. Voor de toekomst of je eruit. Alles zag er zo moeilijk uit. Want anana sabitak, nu gaat er lijden komen in het universum. Anana ook toe sabitak, if alib den sanlik va ade. Dat dan de rebellen den opstijgen aan goddelijke troon. En if den bestijgt het goddelijke troon, dan gaan ze er iets akeligs van maken. Dat heer goddelijk bestuur. Of sekit op een grondvesten. En afan dat no best don switi ina atifu anana. En ook toen niet ina atifu aladen eeuwige subjecten die onderdanen ving, santik in zee. En ben vind ook dat anana moest verlaten in domein, in geliefde stad. Anana moest benta in een universum, in een goddelijke presie. Hij moest bentang. En Anna moest bij oremo vermoren. Dus Anna waka moto voor een troon. En dan Anna waka go in een tuin voor Eden. En Anna waka go naar een mysterieuze afgrond. Naar abyss. En Anna begin luku aan abyss. Aan afgrond. Want nou afgrond nou een soort van representatie voor een rebellie voor Lucifer. En dan hij lukt afgrond naar een sari visie. Hij lukt afgrond en hij denkt dat ik aan die zo aan praten in mijn goddelijk bestuur. Alla den travesens in lukt aan edu. En dan op anu. En dan zal lukt afgrond. En dan zal dat. En het zal licht zijn, later licht zijn. Het duisternis voor haar afgrond, met teentjes licht. Een heer abyss, een heer afgrond begin voeren naar haar licht. Heel duisternis begin gwe. Begin voeren schrijft naar een watra, helder water. En dan begin luku, begin denk je samen doen naar een afgrond die. En dan kies wat idee dat ik ook doe aan naar een abyss. Ook doe aan naar appreciëren aan Lucifer bij een stap sanning. En dan begin denk ik dat ik ook voor een battle. En in een battle houd ik een bestuur bakken en bestuur van licht. Maar ook voeren we een battle voor liefde tegenover egoïsme en zelfzuchtigheid. Van rechtvaardigheid tegen onrecht.